Al van de morgen zo'n uren al binnen de actievirus van Don Quixote dwaande maar de tarriedings van de derde mars. Om indruk te maken wordt alles uit de kost hellen. Zo komen er skipswrakken te lezen bij het provinciehuis in Ljouwert en er wordt zelfs een deertskisten maaitagen. Ja, wij binnen boos. Dus daarom een deertskist en een de actie. Kan net altijd levendig blijven. En daar blijft het net bij. De actievirus doggen er alles aan om provinciale steden duidelijk te maken dat er geen wiemoeners komen matten in de IJsselmar. En ze krijgen stiepen van de milieuorganisaties, de lokale politiek en de ondernemers. We doen alles eraan altijd binnen onze ondernemingen om respect te hebben voor de omgeving. Met alles wat we bouwen moeten we altijd rekening houden met de natuur, de omgeving. Of het past bij het stadje, of het past bij de ideeën van de natuurorganisaties. Zo ontwikkelen we alles. En als er zoiets in je vaargebied komt, ja, dan is dat gewoon doodzonde. Omdat het de sfeer beïnvloedt en het beeld, het totale landschap beïnvloedt. Juist in die toeristische sector. De jachthaven van Hielpen luidt nou nog vol. Maar de komst van de windmoeners zal dat zeker verrooien, zo denken de ondernemers. En dus vieren ik zij joen actie. Dan worden ze 3 uur ophellen door de vrachtauto die dan meegaat naar Leeuwarden. Oké, nou hartstikke mooi dat het wel was. Super, dankjewel. Hoi. De tarrierings van de actie kost je een soort tijd. Tijd die de actievirus de graag verroer hebben. Deputaire steden binnen dan wel voor een wienpark in de IJsselmar. Ze binnen ervan overtuigen dat provinciale steden wel eens oors besluiten kunnen. Op basis van feiten, al die insprekers, die tolen van de zienswijzen. We laten zien dat er geen draagvlak is. Luister je naar de mierskip.